De 2 Jeu de Boelbanen, dat alles om gaat, liggen al 12 jaar op het sportcomplex van de tennisvereniging van Koortster-Tille. Al die jaren betellen de Jeu de Boelvereniging mij onder onkosten voor het hele sportcomplex. Dat verroren door de boelers 2 jaar lang zelfstandig waren en net meer mij betel je wonen. De toegang tot de kantine waar haar daarom verbeen en de verlichting van de Jeu de Boelbaan waar afsletten. Dat zijn maar de bijdragen in de exploitatie van het hele park. En dat had altijd West sinds 2023 euro. En die stroomvoorziening zit daarbij in. Het is net alleen de kilowattuur die je verbruiken. Onderhoud van het gebouw, het vestiging, de hele tot en bel hing je daar natuurlijk. Ik kon vast. En dat vond de vereniging, de Jeu de Boelvereniging, te heeg. Ja, maar die had niks te vinden. Want wij zijn eigenaar en wij gedogen de Jeu de Boelers en wij stellen de voorwaarden. Doet de Jeu de Boelvereniging zelfs verlichting bij de banen en del zetten, wie je voor de Tilster tennisvereniging de maat vol. De boelers mij nog heel net meer gebruik meidje van haar banen op het tenniscomplex. Dat gie wethouder van der Veen te vier. Een bemiddelingspoging roen uit de haan. De heer Van der Veen, die zou daar wel even gauw in bemiddelen. Dus die stond hier met het voltallige bestuur, mijn beveiligingsambt en de politie geïnformeerd hier op de trein. Nou, op dat moment hij je oors in eigendom wederrechtelijk betreden. Dat mij net. Dus ik heb 3 keer verzocht om het trein te verletten. Dat hebben ze net in. Heb ik ze zelf huis opsluiten. De wethouder en het bestuur van de Jeu de Boelvereniging achter slot en grendel. Het trieste dieptepunt van een burenruzie. Voorzitter Geert Keidel van de Jeu de Boelvereniging wil net voor de camera verschijnen, maar had witte litten dat hij de schuld heel bij de tennisvereniging deelleidt. Die laatste keert de bal weer om en had echt geen betrouwen meer in bemiddeling terug de wethouder. Ze willen ternij alleen nog op papier discussiëren. Wethouder van der Veen ziet het nog met een onafhankelijk bemiddeler een oplossing. Hij had geen onjef te dienen van het incident. Het is te gek dat we daar met net uitkomen. Dus ik ga ervoor dus dat wij dat uiteindelijk via een onafhankelijk bemiddeler oplossen kunnen. En als dat net slaagt en de tennisvereniging houdt het door op slot, dreigen je dan sancties? Dan is het zo dat wij het complex, de groen, splitsen naar gebruik. En dat houdt in? Ja, dat elk zijn eigen krijgt. Mocht dat in dierbare, dan stapt de Tilster tennisvereniging naar de rechter.